Helaas dat de zon niet schijnt, maar ik ben het zonnetje nu wel hoor. Nee, ik ben heel erg blij met deze overwinning. Zweef je? Besef je het? Nog niet helemaal. Ik kwam wel met een straatlengte voor over de finish en ik kon het eigenlijk nog helemaal niet geloven en nu ook nog een beetje niet. Maar ik denk dat het de komende uren wel door gaat dringen. Pas 2 jaar actief en nu al wereldkampioene met karakter. De 22-jarige Talita de Jong die een bar slechte start had. En na 1 rondje al dacht, nou dit was het WK. Ik denk voor iedereen wel na mijn hele slechte start en voor mezelf ook. En, Wat weet je daar joh? Ja, ik weet het ook niet. Ik heb hem gewoon finaal gemist en vervolgens weer de gebruikelijke inhaalrace. Maar wel met een heel mooi resultaat. De wederopstanding, aansluiting bij de kopgroep en in de slotronde de beslissende jump op het zwaarste stuk. Met de wind tegen bij de tweede materiaalpost. Ik wist dat ik de powers in mijn benen had om daar een gaatje te kunnen slaan. En als het lukte, dan probeer me dan nog maar terug te pakken. Ja, hoe was het om die finishstraat dan hier in te rijden op het circuit? Ja, geweldig. Ik zag niemand achter me. Ik had een straatlengte voor, dus geweldig. Ja, het moet eventjes binnenkomen denk ik. Maar ik stond op het laatste half rondetje, stond ik wel weer een beetje te trillen op mijn benen. Ik denk, oh dat zou toch niet waar zijn. Ja, het is wel waar. Het is te gek. Sanne van Pasen nam in de stromende regen afscheid van de sport. En dat deed ze met een 10e plek. Het is gewoon een mooie afsluiting en ik ben happy dat ik zo mijn laatste wedstrijd kan rijden. De laatste WK, er komen nog een paar wedstrijden, maar dit is heel mooi. Dankjewel. Zonder te huilen. Nou, dat scheelt niet veel. Ik ben er weg van. Doei doei.